bekken kantelen en goed in het zadel blijven zitten. Waar zit je bekken? Hoi, ik ben Marina, ik ben 12 jaar en ik ben blind. Dit is mijn leasepony Fursie, hij is 24 jaar en elke donderdagochtend kunnen jullie video verwachten. Veel kijkplezier en vergeet niet te abonneren! Jongens, wat vinden jullie van mijn nieuwe cap? Hij legt al 2 dagen hier. We zijn trouwens bij Fursie, maar dat is natuurlijk. Hij legt al 2 dagen hier op dit kastje. Oh. Jeetje, waar nu niks meer ligt. Wel, mijn chap. Eentje. Ja, eentje. Maar ik heb hem dus daar gevonden. Maar ja, als hij nou van een van iemand is die dit kijkt. Ik hou hem in bewaring en anders is hij van mij. En wees niet bang voor hoofdluizen zo, want hoofdluizen kan niet 24 à 30 uur zonder hoofd. Dus ja. En hij ligt hier al 2 dagen. Hij ligt hier al 2 dagen. Daar maken we ons geen zorgen om. En hij zit heel lekker, dus ja. Ik ga even mijn kleine grote vriend poetsen. Hallo, kleine grote vriend. We gaan die vandaag net lekker scheten. Met lekker vies? Ja, en ik ben bang dat het gaat regenen. En dan gaan we lekker binnen. Kijk even welke dag komen. Ja. Nou, ik ga weer vandaag waarschijnlijk heel het ritje. Ze zeiden net les, jongens. Dus dat vond ik wel heel leuk. Op mijn benen en mijn zitrij, dus sowieso zonder mijn teugels. En ja. En ook niet met stem. Nee. Oké. Okay. En wilde je zo meteen van hand veranderen? Ja. Oké. Okay. Dan ga ik eventjes... Cadeautje. Cadeautje? Ja. Oh, zweep. Nee. Ah, oh, dan zit hij weer helemaal onder het zand. Oh. Eeuw. Ja, je moet niet denken. Ik had zoiets van, ik gooi hem naar je toe. Ja. Dan blijf ik wel hier staan, ga je zo meteen bij de havenhand veranderen. Ja. Ja, kom maar naar mij toe. Kom maar. Kijk naar je naartoe wilt. Stuur met je benen. Hij doet het niet. Oh, denkt hij. Weet je, je bent zo langzaam aan het sjokken. Dat hij op de automatische piloot gewoon recht vooruit gaat. En ik val bijna in slaap. Oh. Dus we gaan hem eerst even wat actiever laten stappen, zegt de juf in de les. Mag ik toch weer mijn zweepje hebben? Ja, dag! Ja hoor. Hey, dag! Zullen we het van M naar E proberen? Wat? Van M naar E? Ja, kom maar naar mij toe. Kom maar. Hij reageert niet. Jongen. Oh, wat deed je? Ja, het is wel gelijk wakker. Oké, we gaan het weer proberen van de K naar de B. En dan draai je je lichaam nu al langzaam naar mij toe. En je gaat naar mij kijken. Fursie, kom hierheen. Je moet niks met die zweep doen, want dat ziet hij echt. Zweep is voor hem echt snelheid. Ja, eerst even aan de teugel rijden. Dat hij even wakker wordt, want hij loopt lekker te shocken. En denkt, dol. Even laten zien wie hier weer de controle heeft. En dan zo meteen het gewoon weer proberen. Ja? Zijn hoofd staat nou wat scheef. Ja, keurig. Even wat overgangen van stap naar draf. Even stilstaan. Ik vind het een mooie gewoonte van jou dat je op het moment dat je gaat draven, dat je gelijk voelt aan zijn buitenschouder welk been hoe je licht moet gaan rijden. Dan kan dat in ieder geval nooit misgaan. Ja. Dat is een goede gewoonte. Ja. Ja. Verander zo meteen bij de K gewoon maar van hand, gewoon met teugel. Maar ga daarbij en je teugel, maar ook je lichaam gebruiken. Ja. Bij de K, dus zo meteen als je hier de hoek uitkomt naar mij toe komen. Hier? Ja, kom maar.
Nee, dat is de K. We gaan nu naar de M. Had je veel teugel nodig? Nee, hè? Kijk, ik had teugel. Ja, inderdaad. Ga je het nog een keer proberen? Ja. Oké. Okay. Denk je dat het gaat lukken nu? Ik hoop het. Oh, nou, hij heeft de schijt aan, hoor ik. Ja. Wow. Nou, dat is een heel orkest. Wil je zo gelijk weer beginnen? Proberen van de H naar de B? Ja. Oké. Okay. Dan, oh, ja. Kan je nu naar mij toe komen? Geef met je. Oh. Nee, wat doe je nou anders dan vorige keer? Hij is drukker. Hij heeft veel te lang geen. Heeft hij niet meer hoeven luisteren? Ja, dat is goed. Oh, oh. Doe maar zo weer even van hand veranderen. Kan je op die andere kant ook een stukje galop? Kom maar naar mij toe. Kijk, dit was minimaal wat je nodig had. Kom maar naar mij toe. Ja, ik zat even te kijken waar we heen gaan. Je gaat nu mooi naar de B. Hou hem zomaar aan. Dan ga je achter mij langs. Nou, dit is echt een versie. Dit is een perfecte het lukte hem net ook, lijn. Het lukte me ook net helemaal om vanuit galop naar een stap te brengen. Zonder iets van dit even zijn met de stem. Nou, dan gaan we nu filmen, ja? Ja. Benen achteren, juist. Keurig, ook weer in de goede galop. Nou, dan gaan we nu weer rustig. Geen stem. Rustig gaan licht rijden. Nou ben ik aan het filmen, Marie. En dan ga je lachen. Nou ja, die ho mag dan wel hoor. Iets rustiger licht rijden, dat hij nog net iets langzamer gaat. Oh, wat doe je? Is die niet te lang? Nee, maar ik zat heel erg met mijn teen erin en toen ging het zo goed. Ah, oké. Nou. Moet ik hier ergens wat ga je nu doen, zei je? Wat? Zonder beugels. Ja. Oh nee. Oh, jij probeert en dan gaat weer op dit bord. Nee. Ja. Oh. Ja, hij denkt, jij zit lekker door, dus ik ga lekker hard. Plakje is vast. Wat? Plakje kont is vast. Juist. Bekken kantelen en goed in het zadel blijven zitten. Waar zit je bekken? Wacht even, zet hem even stil. Marientje, biologie? Nee, stond het op film? Nee, ja. Je hebt biologie. Daar heb je alle botjes geleerd. Ja? De bekken. Dat zit toch hier ergens? Hier zo, je heupen, je bekken, die moet je kantelen. Weet je nog, als je op een bal zit, hoe ga je, hoe, als je op die skippiebal recht moest zitten, hoe moest je dan kantelen? Zo. Nee, gram. Ja, dat is wel erg overdreven. Er zit je tieten naar voren. Dat heeft niks met je bekken te maken. Ik ga je even helpen. Laat het je voelen. Ik heb het geprobeerd uit te leggen. Is toch lastig? Juist, juist. Voel je wat er gebeurt? Ah, dit zit lekker in. Ja, hè? Hoef je niet zoveel te doen. Dan kan je echt met hem meegaan. Maar in draf is dat natuurlijk een stuk lastiger. Kijk, nou ga je weer. Maar ik denk dat het even makkelijker is als je je beugels even aandoet. Want dan kan je namelijk beter voelen hoe je je bekken moet kantelen, denk ik. Juist. Voel je hem?
Maar dan heb je, moet je echt kracht voor hebben. Dan wordt buikspieren trainen. Zo, even lekker halsje strekken. Even, hoe noemen we dat? Giraf spelen. Ja. En niet je kop in het zand steken, hè? Maar je bent geen struisvogel. Ik moet kop in het zand. Ik ga mijn hoofdje kont uit. Kijk uit, hè? Dat je niet ergens op drukt bij zijn kont, dat hij er ineens vandoor gaat. Nee, toen ben je helemaal gekocht. Ja. Toen viel ik eraf bijna. Versie heeft een gevoelig kontje. Ja, toen ging ik achter tevoren zitten. Toen ging ik hier iets aan. Toen duwde het als een bok, bok, boem. Ja. Mag ik zonder zadel? Zonder zadel? Uitstappen. Oké, je mag zonder zadel uitstappen. Ook nog een klein drapje. Je moet heel, heel lief zijn voor de juffrouw. Ik ga je helpen, ja? Ga er maar af. Oh, wat doe je? Even kriebelen. Zo. Juffrouw? Houd erop, man. Vervelio. Mag ik ook nog een kleine drapje? Ja, eerst maar eens even rustig stappen. Ja. Ja, ga maar. Nee, dat zadel in het, word je ietsjes naar voren geduwd, dus het is wel iets lastiger. Maar het zit ook helemaal niet lekker in de beeld, want dan ga ik doen, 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 doen. En hier doe ik doen, doen, doen. Ja. Oh. Dit is ook lekkerder voor hem, denk ik. Hij wil niet meer, Marie. Hij is klaar. Eén, maar jongens, hij is 2 maanden stilgestaan. Oh, ik weet net kwijt op mijn tong. Dat moet je niet doen. Doe oud. Hij heeft 2 maanden stilgestaan en hij wil alleen nog maar chocken of hard racen. Hij luistert alleen maar naar teugels en niet naar benen. Oh, dat is stout. Maar daarvoor krijg ik nu 2 keer in de maand privéles. Dus daar gaan we aanpakken met Mario. Nou, zullen we dan maar gaan? Ja. Ja? Hij heeft er echt geen zin meer in. Oh. En het wordt ook wel heel erg donker, Marie. En ik wil het wel droog houden, wat jij? Ja, ik ook. Oké, nou, ik ga je zadel pakken. Ja. Nou, de eigenaar van de cap is terecht. Het is waarschijnlijk Carola. Maar, weet wel gelijk wat voor cap we de volgende keer moeten kopen. Als deze te klein wordt of zo. Of ik kapot ga of ze niet meer lekker zit. Want ja, deze vond ik wel heel fijn. Tja, nieuw. Nou, ook al geabonneerd. Doe dan een duimpje omhoog. En bedankt voor het kijken. Doei!